Dames en heren, welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. Ik weet het, het is al even geleden dat ik wat geüpload heb. Welkom bij mijn Minecraft hardcore wereld. Ik heb deze wereld een keer op stream aangemaakt. Gewoon omdat ik het een beetje Minecraft als ik me verveelde op stream of zo. For some reason heb ik deze nog steeds op mijn computer staan. Ik heb hem nooit verwijderd. Dus ik had zoiets van, ik moet YouTube weer op gaan pakken. Dus waarom maak ik niet gewoon een serie dat ik deze survival uit ga spelen? Nou weet ik van het verleden dat ik heel goed ben in Minecraft-series. Dat ik ze ook heel lang volhoud. Ik ga deze wereld ga ik ook vaker op stream spelen. En we gaan gewoon kijken hoe lang het duurt voordat we eens een keer bij de Ender Dragon komen. Druk even een duimpje omhoog als je het leuk vindt. En laat vooral ook in de comments weten wat ik moet gaan bouwen. Ik wil ook weer actief zijn op YouTube en op Twitch en weet ik veel waar allemaal. De meeste YouTubers hebben dan een praatje van, oh, ik ben daarom niet zo lang actief geweest. Ja, ik heb er gewoon simpelweg geen reden voor. Ik had er gewoon geen reden voor om weg te blijven van YouTube. Oké, ik ben net een beetje wat aan het rondspringen en een beetje kijken van waar ga ik het nieuwe huisje bouwen. Maar ik denk gewoon dat ik dit allemaal weg ga hakken, dit op ga vullen en dat ik misschien daar mijn huisje ga bouwen. Hier, wereld, suck it, ik bouw hem hier. Oké, even een snelle update. Ik heb net even gekeken hoe lang het heeft geduurd voordat ik eens een keertje wat weer ging uploaden. Maar op het moment van opname, de laatste video die ik heb geüpload, is 5 maanden geleden. Mocht jij denken, hé, wat veel knips. Ja, een beetje mij inspiratieloos. Door een Minecraft wereld zien rennen schiet ook niet veel op. Maar ik ben wel serieus even plan YouTube op te pakken, dus mocht je meer van mij willen zien en wie weet wat nog allemaal gaat komen in de toekomst, ja, blijf gewoon kijken. Mijn basis, geef me eten. Ik ga gewoon nutten maken en ik ga gewoon in de tussentijd wachten. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Oké, we hebben de mutten. Nice. Let's go, verder bouwen. Yeet. Wacht even, ik moet heel even in een andere wereld checken of het huisje zo wel goed is. Eventually. Oké, ik ben in mijn andere survival wereld waar ik dus in mijn verveling het weer een grote survival van heb gemaakt. En het ziet er goed uit. Ah, het is goed. Dus ik ga weer terug naar mijn hardcore survival. 2 hours later. Oké, terug aangekomen in de hardcore survival. Ik heb trouwens ook daadwerkelijk... Oh, fuck me. Ik heb daadwerkelijk ook geen idee hoe hard mijn microfoon staat. Ik heb dit programma al ruim 5 maanden niet... Oh, kutmon. Maar wat ik wel zeggen, ik heb dit programma dus al ruim 5 maanden niet aangeraakt. En ik heb al ruim 8 maanden... Ja, ik heb al ruim 8 maanden niks creatiefs geüpload. Ik heb sowieso al sinds de laatste Silver Experience, dus 8 maanden geleden op het moment van opnemen, heb ik al gewoon geen video's meer... Edit. Yeah. Ja, simpelweg, ik had geen video's om te bewerken. Of mensen hadden geen video's voor mij om te bewerken. En mijn editstijl is grappig bedoeld. Ze wilden serieus. Kwaliteit thumbnails. Kun je ook nog even op wachten. Want YouTube was ook de laatste keer dat ik wilde uploaden kut. Want ik had een thumbnail gemaakt. Die komt nu in beeld. Alleen YouTube zei, fuck you, jij mag hem niet uploaden, want hij is te groot. En dat snap ik niet. En dan... verwijderen. Oké, we gaan een deur bouwen. Want ik heb een deur nodig. En ik heb geen weed nodig in mijn ding. En mijn ding klinkt totaal normaal. Heb ik een geel bed? Ja, wat leuk dat je opvalt. Oké, ik heb het eerste deel van de vloer gelegd. Ik ga dat deel van het huisje ga ik volgende keer doen. Dit is geen video die waarschijnlijk lang zal duren. Ik denk, oh, het is 5 minuten of zo. Of... Ja, waarschijnlijk als ik ga editen staat er nu in beeld hoe lang die duurt. Maar... dit was het dan voor deze keer. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Laat even een like achter als je dit leuk vindt. En laat even in de comments weten of jij nog suggesties hebt voor deze wereld. En wat je ervan vindt als ik real life gerelateerde video's ga maken. Laat weten in de comments of je dat wat vindt. Vergeet niet te abonneren. Maar in ieder geval bedankt voor het kijken naar deze video. En ik check jullie de volgende keer. Joejoe!